Ik denk dat monsters nooit schoenen dragen. Want je hoort ze nooit aankomen. Raaah! Er was eens een leuk, ontzettend fijn kind. Precies zoals ik. En die heette Klein Duif. Ik ruik mensenvlees. Iedereen met de diepotrutte, diepotkaas, diepotrutte is de baas. Jij wil mijn kus, hè? Kijk eens hoeveel stap ik kan nemen. Wow! Breng mijn vader mij naar huis. Hij geeft een hand met een lachje. Want dit was vroeger ook zijn tuin. Ze zou de zoetjes van haar moeder strooien als spoor. Gelukkig had ik groot duimpje de tom-tom bij zich. Langs het knetterende kreupelhout. Ja, biologisch, biologisch. Dat kost toch nog veel meer geld. Deur open. En wie stond daar? De buurjongen. Nee, dat kan niet.